Oké, ja, wie de fuck is hij daar bij die deur? Ik zie man, die goed te maken naar hem. Wat is het tijd? Ja? Van kom hulle man? Jare hulle vat lank joh, kan nie vat nie, kan nie wag nie. Hy, ek wil nie worry, julle complain net, julle praat net kak. Maar boss, die ouens kom aan man. Hulle kom. Nee, die goede werkie so nie. Julle ken ek soek my naai reg. Maar baas, ek dink hy sê. Nee, hy klink soos 'n beachy man. Glad nie so nie, man, fuck man. Ek sê jy sê nie. Daar sê baas, daar sê, hy's nou terus. Ja, hy's daar. She fucking mal. Wag, kom ek hoor. Ja, daar is die ene man. Fuck man. Ek soek dit zo en ket. Boss. Ik denk het ze vaak jaren. Dat is die. Ik ga nu zelf gaan kijken wat. Fuck alles, laat ik gaan kijken. Als ik niet zie na zij niet, ga ik omhoor. Hai, kom ik opstaan en ik die roep maak. Ja, hier kom je lang. Kom. Hey, is hij leeft die? Of wat is hij? Ja, ik denk het zij baas, zij. Zo. Kom, fucking man. Dat ik zie naar dit van mij, kom. Ik las dat man. Hey man. Kom, roep hem. Hey, fucking. Wat gaan je aan? Wat gaan je aan man, jullie? Ik weet ik las je goed over. Luister bij fuck, jullie maar fuck. Bij hij zit. Ja. Kan je wachten, wat ik nu zoek is net poes. Ik is fucking gebarabberd. Ook is on, man. Fucking vibrate van die span. Die span maakt me mal, joh. Wat hij ons er ook. Mijn handen rieken ook, what the fuck. Ik zeg je zo, ons is zo. Krak mal. Word goed, what the fuck. Yo. Ik denk ik is fucking befuck. Nee, ik heb het vergeten hier. Owens. Fuck man, ik is nu befuck. Hello. Help me, jullie. Fuck man, ik kan niet. Ik denk ik moet niet iets fuck, het is stress. Fuck, ik is weg.